Premier, het is een eer om u vandaag te ontvangen. Midden tussen onze grootste trots, natuurlijk. De kinderen die dit jaar kampioen zijn geworden tijdens de toernooi van schoolsport in Aruba. Maar daarnaast hebben we ook de kampioenen die ons hebben vertegenwoordigd tijdens de intersulaire spelen tussen Aruba, Bonaire en Curaçao vanochtend met ons. Een groot applaus voor onze kinderen en jongeren. Nou, dit jaar hebben onze jongeren iets uitzonderlijk bereikt, want Aruba is overal kampioen geworden tijdens deze toernooi. De intersulaire spelen hebben een bijzondere betekenis voor ons als eilanden. Dit sportevenement is gebaseerd op een akkoord tussen Aruba, Bonaire en Curaçao, waarbij samenwerking is geboden om sportdisciplines te kiezen waarbij de jongeren hierin kunnen participeren. Het sportevenement vindt elk jaar plaats op elke eiland. En dit jaar waren we heel blij omdat ook de bovenwindse eilanden en Suriname als partners hebben meegedaan tijdens dit sportevenement in Bonaire. Nou, wanneer wij vandaag om ons heen kijken, kijken we niet alleen naar leerlingen, sporters, maar we zien discipline, verbondenheid, doorzettingsvermogen. En deze jongeren laten zien wat mogelijk is als we samenwerken en als hard gewerkt wordt. Deze spelen brengen deze jongeren in ieder geval van de eilanden samen. Tijdens een gezonde competitie natuurlijk. En het gaat niet alleen maar om winnen, maar om het leren van elkaar kennen. Het leren van vriendschappen sluiten en samenbouwen aan een sterke toekomst. Premier, uw aanwezigheid vandaag betekent heel veel voor onze jongeren. Het laat zien dat sport, jeugdontwikkeling en samenwerking binnen het Koninkrijk hartstikke belangrijk is. We hopen dat u vandaag de energie, het talent en de eenheid voelt die hier aanwezig zijn. Aan onze kampioenen wil ik zeggen, jullie zijn een voorbeeld voor onze gemeenschap. Jullie dragen niet alleen medailles, maar ook de trots van jullie scholen, families en eilanden. Laten we vanochtend vieren met sportiviteit, trots en verbondenheid. Ik vind het ontzettend leuk om vandaag hier bij jullie te gast te zijn, want sport is super belangrijk. Ik heb zelf mijn hele leven heel veel gesport. Het is mijn uitlaatklep, het is leuk om te doen, het houdt je fit en het houdt je gezond. Maar het is ook een manier om met je leeftijdsgenoten nieuwe dingen te ontdekken, nieuwe vrienden en vriendinnen te maken. En uiteindelijk, als je echt heel goed bent, je familie, je land ook trots te maken als je Aruba kan vertegenwoordigen in de sport. Dus geweldig om te zien dat jullie daar zoveel in investeren. Zeker nu. We zien dat gezondheid steeds belangrijker wordt. Waarbij voeding een belangrijk onderdeel is. Maar zeker sport en bewegen niet mag ontbreken. En hoe jonger je daarmee begint, hoe beter. En heel mooi dat jullie daar als Aruba in investeren. Met dit soort faciliteiten en het samenbrengen van jongeren bij dit soort evenementen.